Woensdag 22 november gaat Nederland naar de stembus voor de Tweede Kamerverkiezingen. Vanuit de Limburgse Land- en Tuinbouwbond willen wij graag de standpunten van diverse partijen over de agrarische sector in beeld brengen. Limburgse kandidaten van die partijen kregen van ons diverse vragen. En vandaag stelden wij de vraag: welk belang hecht uw partij aan de exportwaarde van Nederlandse producten en voedselproductie in eigen land? Is ontzettend belangrijk. De exportwaarde staat misschien op een tweede plek. In eerste instantie echt heel veel waarde aan kwaliteit boven de kwantiteit van producten. En D66 heeft dan ook geïnitieerd om duurzaamheidseisen in het leven te roepen voor de voedselproductie, maar ook voor de supermarkten. Om op die manier juist goede kwaliteit producten te kunnen leveren. Wij van de ChristenUnie zijn meer voor zoveel mogelijk lokale productie. Zorgen dat de lokale mensen de producten van de boeren krijgen. Dus we zijn tegen veel export, omdat daardoor je natuurlijk veel meer transport krijgt en uitstoot. Wij zijn niet tegen import vanuit de EU, dus wij willen dat ook wel toestaan, maar wel volgens dezelfde eisen die gelden voor onze eigen boeren ten aanzien van diervriendelijkheid, dierwelzijn, mensenrechten, biodiversiteit, etc. Nou, daar hechten wij superveel belang aan. De agrarische sector, dat vinden wij ook wel echt het gouden ei. We hebben hier fantastische landbouwgrond en daar moeten we ook zeker gebruik van maken. En daarom vinden wij zowel voedselproductie voor het binnenland, maar ook voor de export super belangrijk. En wij staan dan ook echt voor een sterke agrarische sector. We hechten veel belang aan productie in eigen land. Afhankelijkheid is gevaarlijk. De vraag is natuurlijk wel of wij hier in Nederland paprika's moeten verbouwen. En of wij aardappelen per se helemaal naar de andere kant van de wereld moeten brengen. Ik zou zeggen, we groeien elk jaar de bevolking. Laten we daar eerst voor zorgen met de Nederlandse boeren. Het is heel belangrijk dat we in ons land, in Nederland, voedsel blijven produceren. Maar het is ook heel belangrijk dat dat gebeurt binnen de draagkracht van ons natuurlijk systeem. Dus het is heel belangrijk dat we korte ketens hebben waarin mensen dicht bij de boer af kunnen nemen van de boer. Waarin er gezonde producten zijn, een schone lucht, een mooie gezonde bodem, goede gezonde natuur. Maar ook een goed verdienmodel voor de boer. En wij willen daarin heel graag helpen. Enkel produceren voor export is voor GroenLinks Partij van de Arbeid niet de oplossing als het producten zijn die hier heel goed verbouwd kunnen worden binnen onze ecologische grenzen. Dan zijn we daar helemaal voor. En we zijn er ook natuurlijk voor om de brede regio te bekijken. Noordwest-Europa, Duitsland, België, Nederland. Maar gezonde producten die met korte ketens ook bij de lokale afzetmarkt terecht kunnen komen. Als CDA vinden we dat als je een talent hebt, dat je ook een verantwoordelijkheid hebt om die in te zetten. Bijvoorbeeld doordat we vruchtbare grond hebben, uitstekende infrastructuur en de meest kundige boeren ter wereld. Daarom zijn we er trots op dat onze boerensector ook bijdraagt aan landen om ons heen. Wij hechten heel veel belang aan die export. De Partij voor de Dieren is voor regionale voedselproductie met korte ketens. Dat bespaart ook heel veel in transportkosten, maar ook heel veel in milieuschade. Dus export is voor de Partij voor de Dieren geen doel op zichzelf, want we produceren ook veel meer voedsel dan dat we nodig hebben in Nederland. En bijvoorbeeld als je kijkt naar de veehouderij, dan gaat er 3/4 naar het buitenland, terwijl dat wel de helft van het landoppervlakte in beslag neemt.